Bingo Town! Yo, wat gasten, welkom bij deze nieuwe Vraagje Vrijdag. En ik ben direct heel eerlijk tegen jullie. Het is niet echt vrijdag, nee, het regent buiten als geneten. En morgen willen we eigenlijk allemaal thuis zitten, oftewel vandaag. Dus op een soort rare regenachtige dag gaan we gewoon jullie vragen beantwoorden. En daar is één leuk feitje bij gekomen, hè? Want wij zijn fucking trending topic. Ja! Woe! We staan in de top 10. In de top 10. Hashtag Vraagje Vrijdag in de top 10 van Nederland. En het mooie aan die hashtag is, als mensen gewoon door de week gewoon een vraag hebben, tweet het gewoon met hashtag Vraagje Vrijdag. Dan zien wij het elke vrijdag filmen het gewoon. Of het nou zaterdag, zondag, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag of vrijdag is. Of vrijdag is, wauw. We lezen je vragen altijd, hashtag Vraagje Vrijdag. En dan lezen wij hem. Vraagje Vrijdag. Ik heb een vraagje gevonden op Twitter. Nou, dus. Hashtag Vraagje Vrijdag. Zou je hem willen horen? Nee. Ja? Dat is een hele mooie vraag. Echt weer zo'n vraag die komt van een vrouwtje. Zo'n man, maar dat is maar zonder piemel. Sascha vraagt namelijk, als je iets aan deze wereld kon veranderen, wat zou dat dan zijn? Oh, dit is zo'n misverkiezing vraag. Ja. Ik zou wereldvrede en gewoon belasting naar beneden. Ja, wat zeg jij, Ricky? Alleen belasting naar beneden. Ja, je mag maar één ding doen. Hè? Heel erg naar beneden. Je mag maar één ding doen, toch? Dan doe ik wereldvrede, doe jij belasting naar beneden. En Jury. Even als je moet niezen, doe dat dan... Je kan ook een video op andere manier verpesten. Ja, dat vind ik gewoon... niet. Nee, dat is gewoon niet leuk. Zullen we gaan kappen? We hebben dus nu even wat had jij wereld verbeteren? Wereldvrede. Wereldvrede? Minder belastingen. Minder belastingen, dus ik... Dikkere Jetses. Goeie! Goeie! Dan heb je toch echt iets moois bereikt. Dan heb je eigenlijk ook wereldvrede al deels erin. Precies. Volgende vraag? Ja, doe maar. Ja. Dat is een vraag van Lisa. Komen jullie allemaal een keer sushi eten bij mijn werk? Ja, Tabanje. Is het gratis? Ja, leuk. Hoe gratis? Ik weet niet, verder helemaal geen details erbij. Lisa, copyright. Lisa, copyright. Nou, ja, sushi. Als het gratis is, weet je. Ja, ik hou niet zo van... Ik hou wel van gratis. Rauwe vis en zeewier, zeg maar. Ja, dat is wel zo. Kijk, als ik één ding mag veranderen aan de wereld, gaat alles in de oceaan dood. Dat vind ik gewoon fijn. Dat is ja. Behalve zeepaardjes en schildpadden. Dat je weet dat echt 80% van de zuurstof die we ademen uit de zee komt door algjes en... Nou, oké, dan maakt 80% van de dieren in de zee dood. Of nee, we maken 100% van de dieren in de zee dood en 80% van de mensen op aarde. Dan blijft er nog zuurstof over waar wij van kunnen leven. Ja, dat is zo werkt het. Ja, goed idee. Oh, dit is de volgende vraag is van Noah van Omme. Welke mobiele game spelen jullie? Nou, degene die ik nu heel veel speel op mijn app is Soccer Jumper. En dat is eentje die kan ik je echt aanraden. Bij de Amerikanen heet die geloof ik Soccer Physics. Maar... Je bent toch geen Amerikaan? Nee, maar dat is echt gewoon een voetbalspelletje waarbij voor de Amerikaanse je kijkers onder ons. En met het ene knopje kan je zowel springen als schoppen. En dat is best wel leuk. Het is echt een heel stom voetbalspel. Je irriteert je dood, maar het is geweldig. Okay. Ik vaak speel op mijn mobiel momenteel heet WhatsApp. Dus een virtual console waar je moeder is iedere keer boos. En dan moet je proberen via tekst, zeg maar, text-based game, moet je haar proberen haar weer rustig te krijgen. Dat is moeilijk. Maar ja, gelukkig is het allemaal een spelletje. Dus, Ik speel op het moment echt het vrouwelijkste spelletje ooit. Family House heet het. Nee, dat klinkt echt zo vrouwelijk. Wat? Het is echt super vrouwelijk. Oh. Moet je gewoon een gezin onderhouden. Maar ik speel daarnaast ook Colossatron. En dat klinkt alweer super mannelijk. Ja, dat is vijf. Colossatron is best wel geinig spelletjes van dezelfde makers als Jetpack Joyride. Ken je vast wel? Ja. En dan ben je een soort alien draak en dan moet je de aarde aanvallen. En dan krijg je telkens upgrades, kun je groter worden. Oh, cool. Geinig. Maar Family House is een soort van Sims. Ja. Maar dan echt... Alsof ze dat gaan zien op de camera. Nee, nooit. Ik had nog één hele goede vraag. Max Oskam vraagt namelijk, wat voor dino is Rick en wat voor dino is Thomas? Oh. Wat voor dino Bardo is, dus gewoon niet echt geïnteresseerd. Later, echt 2 minuten later, stuurt hij als losse vraag, wat voor dino is Bardo? Oh, oké. Okay. Dino is wel een soort van thema wat hij... Het zijn 3 losse vragen. Ik denk dat Max zelf heel erg van dino's houdt. Niet gewoon welke dino's okay, zouden welke jullie zijn? Oké, welke dino zou Rick zijn? Dat is een grote dino. Oh, dino. Een beetje een luie, onhandige dino. Ik zit in een T-Rex. Met kleine kutarmpjes. Maar die is wel heel agressief en Rick is niet agressief. Nee. Rick is zo onverschillig. Oké, dat is waar. Een onverschillige dino. Misschien een dodo. Dat is geen dino, man. Ja, wel, vogel is een dino technisch gezien. Ja, en hij is uitgestorven, dus ik kan nooit het tegendeel bewijzen dat ik geen dodo. Sure. Zou een dodo ook reageren? Ik sterf wel uit. Als je dat doet, sterf je ras uit. Ik sterf wel uit. Ja. Niet, het is dat jullie zo kut doen. Nou, wat voor dino zou ik zijn? Ik vind je wel een beetje een relaxte dino.
Ik vind hem wel een Cubone. Met zo'n bot. Hey, yo, Cubone. Vind je gewoon waarom niet gewoon die ene van Dino Babies? Die heet Thomas. Nee. Dino Babies zijn oké. Okay. Ik vind Thomas wel gewoon een beetje een Fred Flintstone. Gewoon een hobbewoner, een Neandertaler. Oh, dat vind ik... Jij krijgt de high five. Geef me die high five terug. Gaat hij eruit? Ben ik niet zo'n... Nee, ik dacht als een dino met zo'n kale hoop kop, weet je wat, die zo bam zo beuk. Met zo'n punt erop. Nee. Oh. Wat voor dino ben ik? Brontosaurus. Ja, wel Brontosaurus, ja. Typisch een bronto. Not bad. Ik weet niet waarom. Je bent de enige die ook daadwerkelijk een dino is. Dus we hebben Fred Flintstone, een dodo. En we een Brontosaurus. Nou, alsjeblieft. Hoe is Thomas zo diep gezonken en bij Banyantown gekomen? Geld. Vigo van der Ven vraagt: heb je wel eens aan orale seks gedacht? Wat een goede vraag, Vigo! Nou ja, ik niet eigenlijk. Ik vind het zo schattig. Ik zie dat al vaker op YouTube. Dat die kinderen die 10 zijn en opeens internet krijgen, krijgen ze de kans om een YouTuber een vraag te stellen. Dan gaan ze van die iets dingen over doen. Seks. En dan zeggen van: heb je wel eens gezoend met je vriendin? Heb je wel eens. Ja. Nee! Dat denk je wel niet! Weet je wat trouwens wel echt cool is? Ken je dat die mini nieuwe minifilm die uit is? Die ene nieuwe minifilm? Ja, moet je even kijken bij Google afbeeldingen. Als je daar even gaat googlen naar Blue Waffle. Ja, dan vind je vanzelf die minifilm. Dat is echt, ik zweer het je. Blue Waffle, de minifilm? Fucking dope. Ga naar Google, kijk bij afbeeldingen, Blue Waffle. Als je die ziet... Ja, die kijk, het is gewoon ziek die shots en zo, hoe dat allemaal is bepaald. Ik heb wel respect voor eigenlijk. Het ziet er zo realistisch uit. Dus ja, Blue Waffle, nieuwe minifilm, Google afbeeldingen. Ik heb ondertussen ook nog een leuk vraagje. Moet je denk ik wel je safe search uitzetten. Ja. Want ja, er zitten nogal wat heftige scènes in. Ja, nee, true. Voor sommigen, als je onder de 16 bent... Ja. Zet je safe search uit. Ja. Ik heb een leuke vraag. Oh, ja. Sander Bouwman vraagt, wie van jullie heeft de grootste kut? Ik ben, denk wel dat ik de grootste poes ben van ons allemaal. Die voor jou is wel... Fuck. Oh, wacht. Die voor jou is wel plakken. Nattig ook. Maar kijk, voor mij is wel... Zo. Het lijkt wel op die film. Wat kijk, dat lijkt wel op de film bij jou. Lijkt wel Blue Waffle. Nee, ik denk persoonlijk gewoon Bart is het de grootste van ons. Ik denk een beetje op proporties, weet je wel. Ja. True. Ja. Hij is waarschijnlijk ook de grootste piemel. Dan kun je gewoon niet zo doen. Mijn bijbaan is gewoon drugs smokkelen. Dus dan heb je grote poes nodig. Dus kan ik je uit vertrouwen vertellen, er past zo'n 12 kilo cocaïne in. Dan ik de kleinste, denk ik. Ja. Denk ik wel. Schattig wel. Denk schattig. Dat, ik denk dat hij jouw vaart nog geen bibimoot past. Yo, dat hier voor het eerst. Ik heb een schattig kutje. Wat is jullie lievelingsgenre porno? Oeh, dat is een goeie. Wat is jouw? Ik vind jou even, ik wil eerst kunnen gokken. Ik vind jou een BBW type. BBW. Ach, ik weet echt niet wat dat is. Ik weet niet wat de afkorting is, maar voor mij is het dikke vrouwen. Waar staat BBW? Waar staat het voor, Barno? Wat is het afkorting? Big Beautiful Women. Big Beautiful Women. Hey, als ze maar beautiful zijn, dan vind ik het prima. Weet je wat ik gisteren deed? Toen ging ik naar Poldertube, dat is een soort Nederlandse YouPorn. En er stond Poldertube.nl. En dat is een kijk, soort 40 minuten durende casting video van Kim Holland stond erop. Een verslag van een castingdag bij haar. Oh, gewoon geen porno, maar gewoon... Echt een castingdag. Dus ik was geïnteresseerd. Ik denk, ik klik erop. Ik wil weten hoe Kim Holland dat doet. Dus dan zie je zo'n fiche. Nou, ik sta hier dus voor het huisje van Kim Holland. En er komen zo 20 lekkere meiden langs. Met 100 goudjes. Nou, oké. Even buiten de presentatie om de informatie was er, daar ging het mij om. Ja. Dus hij interviewt een meisje, wat doe je hier allemaal? Nou, paal vandaag 20 gasten af en dan gaan we kijken of die gasten goed zijn voor een porno. En op een gegeven moment zie je die gozer, en dat haat ik zo aan de Nederlandse porno. Dat is het feit dat op een gegeven moment dan die gozer gaat zeggen, ja, maar wat ga je dan doen? En dan zegt dat meisje, ja, ik ga mijn kutje laten zien. En dan had die gozer weer, je kutje. Ken je dat van de Nederlandse porno? Nee. Ik heb nog nooit de Nederlandse porno gezien. Kijk, heb je nooit gezien? Nee. Bono's een show. Jullie nemen het serieus. Dom en Ad, nooit van gehoord. Nee. Dom en Ad. Dit is wel echt... Maar dat zijn twee mannen. Nee, ja, dit, dat Dom en Ad is... Ik heb wel Corendon. Corendon. Nee, maar Dom en Ad is algemeen... Dat is zelfs een Marnietown geweest heel lang. Dom en Ad. De serie in Minecraft. Dat op zoek. Dit is nu echt dat ik denk, wat? Nee, maar ja, kijk hier naar Spuit en Slikken of zo. Nooit. Nee. Dit is de meest typerende Nederlandse porno. En ik vond het zo tergend dat een mooi verslag van 40 minuten verstoord werd. Door dat soort rare frassen dat de vrouw in één keer haar vagina laat zien. Ik geef toe, ik zat op een porno site, had ik niet moeten doen. Maar dat kan je verwachten wel. Ja, dat was een beetje eigen schuld.
is een beetje alsof je naar een koeienstal gaat en zegt, wat stinkt het hier naar koeien? Ja. Maar je draait op de vraag heen. Je lieveling is Sharon Porno. Echt hè? Dit is een verhaal van 10 minuten. Sorry, maar het is wel een belangrijk verhaal. Ik denk... Geen Nederlandse porno in ieder geval, dat is de conclusie. Nee, dat is echt Nederlandse porno, maar alles behalve. De conclusie Duitse, die we kunnen trekken. De Duitse porno. Hey, hey, de conclusie die we Ik zeg, moeilijke keuze. Ik ga voor 10. Gewoon 10. 10. Oh, dat YouTube kanaal. Nee, niet. Die zitten zich af te trekken. Vandaag hebben we weer het niet met 10. Die is goed, die is goed. Nou, wat was die van jou dan, Tommy Boy? Ja, wat ik jammer vind, is dat kijkers altijd naar me toe komen van oh Rick, je lievelings genre porno is vast lesbisch porno. Dat is helemaal niet waar. Iedereen denkt dat wij mannen graag het liefst naar lesbisch porno kijken, maar dat valt eigenlijk wel mee. Leuk feitje over porno. Wist jij dat alle vrouwen letten op de genitalen van elkaar en de mannen letten op het gezicht van de vrouw? Dus eigenlijk, als een man porno kijkt, kijken we meer naar het gezicht van de vrouw dan naar de vagina of de penis van de acteurs of actrice. Wij kunnen dat. We hebben een soort ingebouwd systeem waardoor we niet naar iemand kijken, jongens, en dat niet gay is. We praten nu echt al een half uur over porno, maar we zijn bezig met de vraag van vrijdag. Ja, maar daarom, jullie moeten nog zeggen welk genre. Dan okay. Snappen we het. Dat is het enige wat we hoeven. Ik heb een genre gezegd, nu jullie ook. Big Beautiful Women. Ik oh ja, natuurlijk. Wij gaan naar de lachtoer. POV dan. POV is ook fijn. Kijk, mijn hele goede. Zo, dat was een goede high five. Dat was een lekkere kletser. Oh, je mag echt niet slaan op... Oh nee, ligt daar. Oh, ligt daar, ligt daar. Nee, yo. Nou, het is mijn keuze natuurlijk tussen cartoon. Niet hentai, maar cartoon. Dat is hilarisch. Dat is gewoon niet eens op de genre, maar gewoon omdat het hilarisch is. Oké, okay, en je... Heb je een Pokémon. En ja, dat is betoverend. En wat je dan wel... Ik wel, oh, ja, ja. Wel een piel aan mijn broek haal. De piel aan mijn broek haal. Het is ook wel gemakkelijk, want zijn vriendin zit daar. Mijn vriendin zit letterlijk daar. Ze zitten. Oké, okay, kun je ook heel veel oren dicht doen voor een seconde? Ze heeft de oren dicht. Ja, ze heeft de oren dicht. Ebony. Alles met mijn vriendin erin. Gewoon persoonlijk voorraad. Is er iets van? Wauw. Nou, dat is een heel mooi antwoord voor je. Kom er wel een keer online. Mag ik wel even één ding zeggen hierover? Dat ik vind heel stoer. Jij geeft een eerlijk antwoord. Ik geef een eerlijk antwoord. Oké, okay, en Rick die dan pretendeert. Wil je een eerlijk antwoord? Ja. Oké. Okay. Zit het zo. Weet je hoe lang, weet je hoe lang ik al doe om een eerlijk antwoord uit jou te slepen? Als je echt een eerlijk antwoord wil. Ik vind al... Ik ben vaak te vinden... Onder de categorie redheads. Redheads? Ja. Krijg je ook een high five. Dus ik vind mooie vrouwtjes. Als jij vanavond Banjo Town eer aan wil doen, tweet dan een foto van jouw porno na ons. Het liefst willen we point dus... of view, teen, dikke redhead. Dus deep redhead. Ja, dus met blue waffle. Met blue waffle. Ah, come on. Point of view, teen, redhead. Stuur het door naar ons op Twitter. Maak ons schots. Beep, beautiful nee. Ik wil je niet aan meedoen. Ik doe mee. Nou, bedankt voor het kijken naar deze Vraag je Vrijdag. Geef een duimpje omhoog hier beneden. Abonneer hier beneden. Geef een blootje op hier beneden. Google naar Blue Waffle en veel vapplezier vanavond op de Team Point of View Redhead video. Lotte! Yo. We'll be right back.